Joert in het van de rechtbank de zaak in de directeur van de stichting Sviatoslav. De 51-jarige man uit Skierne-Goutem wordt verdacht van grooming. Hij zou een famke van 13 jaar via internet bezocht had te regelen van seks. De verdachte en de stichting bestrieden de aanklacht. Stichting Sviatoslav zet hem in voor helpen om baan in Sint-Petersburg en Tajikistan. Het Fries Museum had precies een jaar na de opening 144.000 bezoekers gehad. Dat is 4 boppen verwachting, zei directeur Saskia Bak. In het oude Fries Museum kwamen jaarlijks aan 55.000 mensen. Oorzaak van de groei is nevens Bak de mooie locatie midden in de stad. Soms moeten leegstaande plaatsen afbrutsen worden omdat het te duur is om ze alle jaar te behouden. Wel zal ze volle mogelijk zocht worden naar nieuwe bestemmings. De verwachting is dat door 15 jaar 1200 plaatsen in Friesland leegstaan. Joet is er een symposium in Oudebeeld-Ziel over rondelijke kwaliteit. Vannacht een gratis fitje, heel bewolkt en kans op mist. Morgen zinneskin waar, 22 graden en er zit een matige noordestenwind.